In het biervlog van deze maand, aandacht voor een brouwerij die u wellicht nog niet kent, gaat om Koe en Kalf, een brouwerij van brouwer Henk de Vries. Begonnen 2012, gevestigd in Baars, steenrijke land. Koe en Kalf, waar komt die naam vandaan? Nou, het combineert het verleden van de brouwer als veehouder. Leuk met twee hele bekende zwerfkeien uit die regio, die heten Koe en Kalf. Bij de Bult, ook steenwijkerland. En we hebben hier staan een Overijssel Pale Ale en een blond. Heel benieuwd hoe ze smaken. En hoe ze eruit zien. En hoe ze ruiken. Blond, zoals je mag verwachten. Vrij donker. Moet ik eigenlijk zeggen. En ook de pale ale is aan de donkere kant. Die is zelfs wel heel donker. Een stuk donkerder als die blond. Nou, begin ik met de pale ale. Lekkere, bittere smaak, zoals je verwacht bij een pale ale. Ik vind hem nog wel een stuk bitterder dan de meeste pale ales. Mooi afgeronde smaak. Haalde niet direct uit of er nog interessante of minder interessante toevoegingen aan gedaan zijn. De smaak is wel erg lekker. Erg lekker bier, heel erg bitter. Beetje donkere smaak ook. En daarmee bedoel ik een beetje neigend naar een zware bok. De blond. Het ook een neiging naar bitter. Maar er zit ook een hele lekkere zoete ondertoon in. Ik kan niet anders zeggen dat die twee erg goede bieren zijn. Ik had hiervoor nog nooit een biertje van Koe en Kalf, brouwplaats Koe en Kalf, gedronken. Maar dat is zeker voor herhaling vatbaar. U heeft er blijkbaar toch nog nooit van gehoord. In de regio, de Kop van Overijssel, zijn er verschillende verkooppunten. Maar met craftbierbrouwers is het wel zo dat ze over het algemeen online bestellen. Bestellen via het web, ook wel onder de knie hebben. Dus ga even naar uw vriend Google, typ in Koe en Kalf en dan kunt u lezen waar u de biertjes kunt krijgen en bij welk verkooppunt u ze kunt kopen. De Ijzeren Brogge, dat is de Overijsselse Pale Ale, en de Wildebras de Blond. Mijn voorkeur voor een van de twee, met een heerlijke bittere en een beetje zware IPA, maak je me altijd wel blij. Dat zou het meest voor de hand liggende antwoord zijn. Maar ook deze blond. Lekker moutig, zoet. Bitter is aanwezig. Erg goede bieren. Cijfers gaan we zo meteen zien, maar ze gaan hoog eindigen, dat kan ik u wel verzekeren. Wildebras Blond, brouwplaats Koe en Kalf, Baars, Overijssel. Zo kregen we de poppen wel aan het dansen. Nou, dat geloof ik toch zeer zeker wel, ja. Havervlokken, een beetje suiker. Dus dat matcht wel met hoe ik de smaak beschreef.
ongefilterd, niet gepasteuriseerd. Dat is waar we van houden. En dit is nog gebrouwen bij ambachtelijke vechtelbrouwerij Dalfsen. Waar de brouwer ook een beetje het kunst heeft afgekeken. Als ik de website mag geloven. Koe en kalf. Dan de Ijzer en Brogge. Je kunt er onderdoor gaan. Maar je komt er ook weer over rennen. Oké. Overijssel Peel Ale. Opa. Water, gerstemout, hop en gist. De standaard bier-ingrediënten. Ook gebrouwen in Dalfsen. Natuurlijk veel voor in de craft beer wereld. Biertjes gebrouwen worden bij een andere brouwerij. Natuurlijk wel door de brouwer. Hele goede bieren. Kekke biertjes. Ijzer en Brogge. Koe en kalf. Wilde Bras. Blond. Koe en kalf. Visueel. Verrassend. Ik verwacht dat ze er wat anders uit zouden zien. Smaak ook verrassend. Erg goed.